De gemeente Dordrecht heeft in de openbare ruimte eigenlijk voortdurend projecten. En binnen deze projecten passen we indien mogelijk klimaatadaptieven toe, zoals waterberging, infiltratie en zoals hier het vergroenen van de openbare ruimte met beplanting. In de binnenstad lagen nog op twee plekken asfalt, op de Visbrug en hier op de Vest. En hier op de Vest hadden we ook nog het knelpunt dat de bestaande bomen te krap stonden. Die stonden in de verharding en dat was dus een mooie aanleiding om deze plek het asfalt eruit te halen, de entree van de stad fraai te maken, mooie verblijfsplekken te creëren met minder verharding en meer groen. Bij klimaatadaptieve maatregelen denken we vaak aan het bestrijden van wateroverlast, maar ook hitte is een belangrijk onderdeel. Als we veel schaduw kunnen creëren in die openbare ruimte, die wordt minder warm overdag. 'S Nachts heb je minder uitstraling, dus de nachten zijn ook koeler. En de volgende dag begin je ook weer koeler. Eigenlijk proberen we constant bij projecten in de openbare ruimte na te denken over klimaatadaptieve maatregelen. Onder andere bij winkelcentrum Bieshof. Daarnaast zijn we ook bezig met diverse woningbouwprojecten, onder andere Amstelwijkpark, waar ook het water en het groen een plek krijgt in die openbare ruimte. Dordrecht wil een groenblauwe gemeente zijn, voorbereid op klimaatverandering. Met hart voor ons eiland van Dordt. Wij maken Dordt groenblauw.